een beetje lief toch? Ja, zachtjes, zachtjes, zachtjes. Mooi net. Goed zo, zachtjes. Auw, bliksem. Mooi net. Nee, net wel. Zachtjes. Zachtjes, ik heb bij wel. Nee, zachtjes. Zachtjes. Ja, dat had er altijd van begin al die in het eerbieden, broodzaak. Ja, kijk nog dingen, hè? Ja, misschien wel over jou, hè? Ja, je moet ermee bemoeien, Ola, hè? Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right. Doing the wrong thing. Everything that kills me makes me feel alive. Zachtjes, hè? Nou, dat is het. Even een rokertje, een neuswarmke. Ja, dat doet toch heel van mij? Nou, zit die koffie nou wat op? Of, Ja, ik had er dan een bakje verwacht. Nou. Je bent wel een familie die in praat. Ja. Ja, wel de Maar oude. listen, je bent hier zitten en je doet helemaal niks. Wat ben je dan aan het saai bent? Oh, dit was saai, Riet. We zijn maar even op aarde, dus je niet even wel wat beleven. Yep! Ze leven lekker uit met de auto. Het is wel belangrijk dat ze dat dwang kennen. Maar ben je heel ouder, als ze hier wat heel weer dan buiten uit. Ja, en hier wel ergens controle van Tengelgaal en ja, de man die zwabbelt dat om. Ja, en dan zit hier een nusje. En ja, die controleur die zit dat natuurlijk ook. Vroeger toen ik bij de tandarts zit, hier die vrouw al een hele mooie poster onder de moorden hingen. En ik een spreuk daarvan onthouden. Ik ga mij opschrijven, want ik vind het wel heel belangrijk dat meer mensen dat weten. Zat even verder. Een zwaluw is daar waar rust en vrede heerst. Slaat het om in ruzie en onheil, dan zal de zwaluw verdwijnen. Als ding bij tandarts hooischuur, een balk op een hele poster. En toen ik moest rekenen, ik met tol weer. En toen ik al iets van, oh, is dat zo? En toen winnen de zweltjes natuurlijk ook al bij op plaats. Maar ja, goed. Ze moeten nou maar proberen op een plaats een oorplakje te zitten, want dit maakt erbij. Maar waarom? Ja, hygiëne-eisen. Dat zijn gewoon eisen van Focus. Focus is dan een controleorgaan van de molfabriek. Maar hier zit de tank. Ja, en de dop zit erop. Er kan nooit wat inkomen. Dus wie zeg ik, Trientje had ik zien zijn, doe hellers er net bij. Nou ja, ik zei, heb ik daar een probleem? Ik zei, mag ik je molken mee leveren? Dus ik zei, die keuze is er net. De boeren hadden dat zeer, dat is maar dat makkelijk zo. Het jij bepaalt, het jij erbij. Het is natuurlijk vreselijk om stukken weide hakken, maar ik kijk geen keus. Dus wij houden het daar. Dat is mooi. Dit is ons leven natuurlijk. Ja. De beesten en de boerderij, ja, we genieten ervan. Ik ben altijd een vrouw, ja, die knapt altijd de beesten natuurlijk op, zoals ik. Maar net uit wat dan een keeltje is, of een hinder, of een laam, of een koe, maakt er niks uit. Daar geven ze aan voor. Alle wat in leven horen. Want hoe oud is je oudste koe? Die is 14. Ja. Dat is wel heel oud, hè? Ja, wel heel oud. Ja, dat zijn extreme leeftijden. Maar een normale boer die doet zo'n koe toch al lang vet. Ik ben net een rationele boer in die zin. Ik wil ook net rationeel werden. Een stukje liefde voor het beest, aandacht voor het beest. En ik voor het gezin uiteraard, dat met wel bloeien. En de boorman neemt jou de wonderboer.
Ja, de borden die shut ik al heel soort dingen natuurlijk. Ja, natuurlijk, de borden die leven mooi, die zorgen wat er gebeurt. En ja, ik denk dat dit een beetje een wondervrouw is. Nou, we hebben dat samen. Nou, het is net al je ontwerpen. Ja, en met mij onze dochter. Dat En de vierde. dochter erbij, de band erbij. Zij helpt mij fantastisch, hè? Niet meer over Jan, ik nog Ja. mijn handicaps, jongetjes die het alle dagen van mijn leer. En zeker een prot aan de van En dan is Gerrit is dan nog een van de oudste jongens. Nou, die hier ik regelmatig. Nou, het Jitse Nee, maar het is een meid. alle banden. Nou, steeds al die product van mijn ben altijd bij ons, die staan klaar. En als je een gezin hebt, wij het makkelijker doen. En makkelijker wat veel betekenen kennen, dan ben je ook riek. Dan ben je riek. Ja. En dan ben je wij. Hè? Ja, Nou? wij ben, ja. En oud sloepen, maar je dikke titel. Ja. Goeie. Wat ben je aan van? Ik versta geen Fries hoor en ik spreek het ook niet. Oh. Wat bent u aan het doen? Houtjes hakken? Want dit is dan uw bos? Ja, van de weg tot aan, helemaal tot aan het eind van het pad. En als u zo bezig bent, wat denkt u dan aan? Nou, dan denk ik bijvoorbeeld aan belastingaangifte doen. Of aan dat ik net ruzie met iemand had, zodat ik me lekker kan afreageren. Waarom had u ruzie? Er heeft iemand van ons een caravan gekocht. En die jongen die heeft hem verkocht op Marktplaats. En nou is de sleutel kwijt van de caravan. En nou belde die vrouw mij gisteren op en die zei... ja, ik ga aangifte doen van... hoe zei ze dat nou? Van misleiding of zo. Nou ja, goed, als je iemand iets verkocht hebt wat niet goed is, zeg maar. Ja. Maar goed, ik had de caravan verkocht aan iemand anders. En Ja. die heeft hem weer doorverkocht Ja. voor goed geld. Ja. Maar hij stond op mijn naam. Ja. En toen is hij op iemand anders. Nou ja, heel ingewikkeld verhaal. Maar wel iets om je lekker kwaad over te maken. Dus ga je lekker houtjes hakken en dan hoef je niemand in elkaar te slaan.